Goedendag vanuit de Digitale Mediafabriek in Den Haag. Welkom bij een serie interviews met eigenaars en medewerkers van webwinkels. Deze serie heeft als thema familiebedrijven. Bijzondere verhalen over ondernemende families die soms al generaties lang in de retail zitten. Naast mij zit Barry van den Assem. Hij is directeur-eigenaar van Van den Assem Schoenen. En Van den Assem Schoenen is een begrip in Rotterdam en omstreken. Het familiebedrijf dat in 2011 zijn 100ste verjaardag vierde, heeft 6 vestigingen in Rotterdam. 4 shop-in-shops, onder andere in Gorinchem en Uden, en een webshop. En de winkels hebben een uitgebreide collectie dames, heren en kinderschoenen, tassen en accessoires. Nou, klopt. Barry, dat klopt, hè? Dat klopt. Welkom, ik heb het van jullie site, dus het moet kloppen. Ja. Alleen, het was 2010, toen bestonden we 100 jaar. Zei ik 2011? Ja, het was 2010. In 2010 bestonden we. We staan 102 jaar dit jaar. 102 jaar, ja, dat correct. Is lang. Jij was er niet al die 102 jaar bij? Nee, ik ben de derde generatie. Derde generatie. Kun je iets meer vertellen over de historie? Ja, opa is als jonge vent samen met zijn broer uit Brabant op de fiets naar Rotterdam getogen en is daar een schoenenwinkel begonnen samen met zijn broers. En later is dat opgesplitst, is hij alleen doorgegaan en nou, weer een periode later komt mijn vader erin. Mm-hmm. En 14 jaar geleden heb ik de zaak overgenomen. Heel kort daarna is mijn broer erbij gekomen. Okay. Dan zijn we hadden toen 2 winkels en we zijn gewoon stapsgewijs zijn we gaan. Groeien. Ja. Was eigenlijk geen plan. En ja, we hebben getracht datgene wat we hadden, dus echt goed passend schoeisel, mm-hmm. voor te zetten met een modisch sausje eroverheen. Ja. En dat lukt redelijk. Ja. Dus zoals je stelde, we zijn een redelijk begrip in Rotterdam, mm-hmm. en omgeving. Ja, en er zijn dus twee, als ik het goed begrijp, twee winkels. Van de broers, dus van jou en je broer. Ja, correct. En de rest, daar zitten. Daar zit geen familie in. Zoveel broers zul je niet hebben. Nee, het is een bedrijf, waar 2 mensen de tent bestieren. Ja. Samen met mijn vrouw doen we de winkels. Oké, jullie staan boven de winkels. Ja, correct. Dat zo besteld. Ja. En een webwinkel? En een webwinkel, nog niet zo heel lang, denk ik, of wel? In 2007 zijn we begonnen. Ja. We hebben toen het merk Ecostelia erop gezet en van Lieverlee zijn we op een gegeven moment heel de collectie erop gaan brengen. Mm-hmm. En we hebben in 2010, toen we 100 jaar bestonden, veel naamsbekendheid gekregen doordat we de UG-outlet deden in het oude postkantoor op de Coolsingel in Rotterdam. Mm-hmm. Ja, en toen is het een mega spin-off, zijn we terechtgekomen. Ja. En daar zitten we nog steeds in. Oké, ja. Dat is lekker. Ja. En was er een directe aanleiding 2007, we moeten nu een webshop of wat? Hoe is dat gegaan? We vinden dat je een website moet hebben als uithangbord voor je bedrijf. Mm-hmm. En al heel snel kwam natuurlijk het idee om daar een webshop van te maken. En wij zijn heel blij dat we dat gedaan hebben. Ja. Dus natuurlijk. Ik kan me voorstellen dat in 2007 mensen nog wat huiverig waren voor het schoenen. Nou ja, wij natuurlijk ook. Ja. Mijn vader zegt altijd, je bent in een schoenendoos geboren. Ik ben een echte winkeldier. Ik vind het heerlijk om mensen te ontvangen. En een stukje beleving mee te geven in plaats van alleen maar de schoenen. En dat gebeurt ook in onze stores. Ja. En dan ga je ineens op een hele koude manier klanten zoeken. Maar natuurlijk zijn we blij dat we het gedaan hebben. Je merkt ook dat heel veel bezoekers van onze site naar onze winkels komen die ons voorheen niet kenden. En dat is natuurlijk die wisselwerking die ontzettend belangrijk is. Dat merk je echt. Ja, dat is heel erg opvallend. Ja. Mensen met uitdraaien. En zou dat de reden zijn om in meerdere steden ook winkels nog te openen? Dat zou een toekomstverhaal kunnen zijn. Ja. Als je echt dat cross-channing echt letterlijk neemt, dan moet je dus gaan uitbreiden om gezicht bepalend in bepaalde steden te zijn. Maar er is op dit moment nog zoveel te doen bij ons intern om de groei aan te kunnen. Mm-hmm. En het service en het belevingsniveau van onze stores over te brengen op onze webwinkel. Ja. Dat we nog wel even pas op de plaats maken. Ja, alles op zijn tijd. Ja, alles op zijn tijd, absoluut. Ja. En dat jij en je broer in de zaak zijn gegaan, in het familiebedrijf. Ja. Was dat voor jou, dat je op je 7e al wist van, ik ga sta later in de schoenen. Ik weet niet of dat het op mijn 7e was, maar ik weet wel dat ik het heel graag wilde. Ja. Ja, er werd alleen maar over schoenen gesproken bij ons thuis. Ja. En na mijn middelbare school ben ik eigenlijk direct gaan werken, niet in de zaak, maar wel in de schoenen. Ja. Ik heb bij Verbommel gewerkt, schoenfabriek Verbommel, bij Greven gewerkt, ik ben een tijd in Italië geweest. En toen was het van Lieverlee in de zaak komen. Ja. En mijn broer is in de zaak gekomen op het moment dat we de zaak overnamen. Okay, dus het is een later stadium geweest. Ja. Maar het is een passie.
Die er altijd is geweest. Mm-hmm. En nog steeds is. Nog steeds is, ja. En alleen maar verergerd op dit moment, omdat je natuurlijk aan een nieuwe weg aan het ingeslagen bent met het oog op het webwinkelen. Ja. Dat is wel een andere tak van sport overigens. Ja, hè? Dat is anders dan een stenen winkeltje. Ja. En dat wordt wel eens vergeten. Het is heel dynamisch. Het is tijd- en geldrovend. Mm-hmm. En, want het idee van de webshop is even erbij. Goedkoop, en erbij en goedkoop. Nee. Het is niet helemaal zo, hè? Nee. En dat lijkt zo van iedereen zegt het, maar het is ook daadwerkelijk zo. Ja. Het is een compleet andere manier van zaken doen. Wat is het belangrijkste wat je daarin, waar jullie tegenaan zijn gelopen? Dacht van, dat werkt echt. Dat is echt totaal anders dan in de winkel. En heel je logistieke handelingen. Ja. En het serviceapparaat daarnaast. En ik vind het nog steeds jammer dat je beleving vanuit je stores nog niet goed toepasbaar is in je webstore. Ja. En ik hoop dat er natuurlijk wel een keer gaat komen. Ja. Op wat voor manier dan ook. Ja, heb je daar ideeën bij? Je weet wel wat je wil. Ik denk dat de techniek ons moet gaan helpen daarbij. En er zijn natuurlijk al veel tools. Maar die zijn voor ons op dit moment nog niet toepasbaar. En waar denk je dan? Het kunnen showen van schoenen, mm-hmm. eigenlijk zoals ze dat al doen met kleding. Ja. Alleen schoenen is altijd het probleem dat het laag bij de grond is. En dat is een beetje het probleem. Lastig, ja. Ja. En hoe heb je dat, want het logistiek is natuurlijk lastig. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. En heel belangrijk. Heel belangrijk, ja. Hoe heb je dat opgelost? Heb je meteen een ander bedrijf in dienst genomen of in de arm genomen? Nee, wij hadden het geluk dat we zelf een centraal magazijn hadden met daarbij een aantal kantoren. Op een gegeven moment hebben we besloten om dat uit te breiden, ook qua kantoren, fotostudio's erbij. Ja. En begin 2011 hebben we besloten om nieuw bouw te plegen. En dat hoop ik dit jaar in juni, juli te kunnen gaan betrekken. En daar hebben we wel echt met het oog op de toekomst en alle webactiviteiten gebouwd. Mm-hmm. Ja. Ja. Dus dat, er zit flinke groei in. Ja, absoluut. Ja, absoluut. En zit groei meer aan de online kant of gaat het gelijk op? Of? Nee. Het is echt, de online kant is echt de winnaar binnen ons bedrijf. Ja. En daarbij doen we stapsgewijs daar waarvan we denken dat is oké, een winkel open of een shop openen. Mm-hmm. Die wisselwerking tussen kleding en schoenen. In die kledingbedrijven, dat werkt wel heel erg goed. Jullie hebben alleen shops in kleding? Alleen maar kledingbedrijven, ja. En dat is iets wat je uit wil gaan breiden? Dat gebeurt. Dat komt op je af en je krijgt er natuurlijk een beetje een naam in nu. Ja. We doen het goed. We hebben de mooie spullen. En we kunnen vanuit onze voorraad gewoon zorgen dat de mensen niet stilvallen qua collectie en voorraad. Ja. Shops online, is dat ook een... Dat zou een mogelijkheid kunnen zijn. Dat is natuurlijk een logische stap. Ja. Maar zover... Dat kan natuurlijk heel snel gebeuren. Ja. Op het moment dat de klanten waar wij zitten, de kledingbedrijven, een webstore hebben, dan is het natuurlijk heel snel gekoppeld. Ja. En misschien komt dan die beleving van kleding show met schoenen, tassen, accessoires. Ja. Nou, daar willen we eigenlijk naartoe. Ja. Maar dat is nog niet... Zover is het nog niet. Nou ja, het is gaande. Het is gaande, yes. Okay. Ja. Ja. Je hebt het eigenlijk al over gehad, of we hebben het er even over gehad, de grootste uitdaging in de multichannel retail, dat is natuurlijk de logistiek. Logistiek. En de beleving. De beleving en het serviceapparaat zo hoog mogelijk. Ja. Je ziet dat consumenten natuurlijk zeer goed geïnformeerd zijn, mm-hmm. snel de dingen willen hebben die ze op hun netvlies hebben. Ja. Ja, dan moet je aan voldoen. Ja. En als je dat niet kan, dan ben je exit. Dan is het klaar. Ja. En die wereld gaat steeds sneller. Ook dat, ja. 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 En als we nog even teruggaan naar het familiebedrijf, ja. Daar zitten vast voordelen aan en nadelen. Voordelen? Nou ja, je weet met wie je te maken hebt. Ja. En nadelen zijn, als er af en toe iets gebeurt, dan is het moeilijker om gewoon dat recht voor z'n raap te zeggen. Dat gebeurt wel, maar je wil wel proberen familie te blijven met elkaar. Ja, precies. Je kan elkaar in je zit. Je zit nu helemaal aan elkaar je zit, vast. Ja. Ja, dat is waar. Overigens is dat een keus die je zelf maakt. Ja. Mijn broers hebben dat zo besloten. Ja. En hetzelfde geldt voor mijn vrouw die op een gegeven moment in de zaak kwam. Ja, mm-hmm. Daar praat je over en dat gebeurt natuurlijk volop. Ja. Maar als je gewoon goed blijft communiceren, dan zijn het alleen maar voordelen. Ja. Nou, hartstikke goed. Oké. Okay. Dan dankjewel en heel veel succes. Dankjewel. Met alle toekomstplannen. Oké. En dan dank ik u voor het kijken en tot ziens.